Action! Nou, dankjewel Ivo. Dit is natuurlijk weer even een nieuwe backstage vlog van Noorderwien. Ja. Het is geen vlog had je maar een cameraman draaien, maar goed. Ja, dat gaat om het idee, Ivo. Maar ik zit hier dus op de artiesten te wachten. Hier kom Ja, Ben, wist je zo op mijn listje, Ben? Nee. Ben is geen muzikant. Ben, ik ben geen muzikant. Nee. Wat was toen hier, Ben? Ik ren je stage. Dus, maar dus zit je net op de bus te wachten dat die artiesten al hier rondkomen? Nee, die bus, dat wordt nog even. Dit wordt het nog even. Maar wij gaan in ieder geval de Black Boots. Dat is lekker roeg. En we gaan ook de Old Swallows. Dat is een koor. En wij gaan Woody. We gaan Demi Knight. Ja, dat is ook heel mooi, want dat is country. Wist dat wel? Hast dat wel zien? Ze had ik mij die aan zingen songwriters. Ja. En Woody, wist je hoe lang Woody al in de muziek zit? Ja, voor mij al hier is 40. Wanneer? Langer? Ja? Oké. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Oh. Hallo. Zeg, maar is dat Martijn? Ja, Martijn die had net zoveel nog noten. Ik ben camera-schuw. Het is beter voor mij. Ja, tijd zat om. Na de break beginnen we weer met de band. Je had toch van die leuke wijsheden? Heel saai, ik ben een boek aan het lezen. Maar het is heel moeilijk om te lezen, de letters in een pak op. Oh, dan kan je daarin zien. Ja, als jouw Jirrin Als het goed is. Ja, nou ja, goed. Jirre, die mevrouw die shut nou wat er gebeurt. Ja, dan short het wat er gebeurt. Ja, jouw broeken te spelen. Ja. Maar Oh, zal ik jou mooi. even helpen? Oh, leuk. De Rapalli en de Kilkennis spelen daar. Ja, hij zou maar kaartjes van Willem krijgen. Ja. Hij is toen een streepje voor dan. Nou, dat weet ik niet, maar koest even een seintje aan op Facebook. Oh, hij won. Ja, nee. Maar wat te gek. Ik denk, ik maak ze maar even ophellen. Ik moet even zo'n kijk vinden die het mami wil, maar Nou, waar is het worden? nou, dat weet ik nog niet. De Old Swallows. De Old Swallows. Ja, ik zie in de line-up een licht foutje. Er staat de Old Swallows en wij zijn wel oud. Maar wat is het dan? Het is de Odd. De Odd. Odd, O-D-D. Old Swallows. En dat betekent zoiets als vreemde vogels. En dat dekt de lading bed. Maar Swallows, dat bent toch zwaluwen? Zwaaltjes, ja. Zwaaltjes? Dus zweltjes, ja. Zweltjes in Dus vrij vertaald, Dus je bent de vreemde vreemde vogeltjes. zwaluwen. Ja, daar komt de bedel, ja. Nou ja, Hot hem maar op. en is dit nou roze of is dit nou red of oranje? Want daar hier ga ik nog even een vraag over. Ja, Nou, ze is het dat durf ik niet te zitten, want volgens mijn vrouw ben ik kleurenblind. Wat is het dan? Het is rood. Rood. Het is rood. Ja. Oké, de kleur is rood. Nou mevrouw, dit is rood. rood. Zie, dit is rood. Dit is echt Dit is red. echt Ja, red. klopt. Ik vind het toch wel een beetje roze. Ja, het is een beetje roze red. Maar ja, je bent vreemde vogels. Heb je bent al je vreemde vogels, heb je. Oh, ja. Alle vreemde vogels. En waar zit er het langste biedkoor? Ik. Wie het langste bij zit? Echt weer? Ja, 2 man. Nee, dat is het kortste. Deze meneer al. Ik denk al, deze meneer. Jij bent het langst biedkoor. Toch, ik ga stal, ja, maar ik weet net hoe laat. Swallows, de Old Swallows. Wat Swallows, ja, maar ik ben, ja, ik weet net hoe Hoe jong lang. ben je al? Wat ik vrees. 80. Nou, ik sta hier naast Woody. Ik sta hier naast Woody. Ja, ik ben een beetje Fries. Ik versta het wel hoor. Ik word er 35 jaar hier. Ik ben hier, ik werd erop geattendeerd door Ivo dat u al heel lang in het vak zit. Ik zit heel lang in het vak. Al bijna 60 jaar. 60 jaar 60 al. jaar, ja. Maar ik ben er tussenuit geweest. Ik ben er jarenlang hier in Leeuwarden leraar geweest aan het Friesland College. Als muziekleraar. Nee, gewoon leraar Duits. Duits? Ja. Nou, ik heb het niet gewust. Ik had Ja, vroeger ook... Nee, maar dat tussendoor doet mij heb even denken aan een leraar van mij van Duits. Als je dat zo zegt. Ik had vroeger een leraar Duits en die had ook zo...
Die leek wel een beetje op die enge man van 40-45, zeg maar. En dat was Herr Weber. Herr Weber heb ik niet gekend, ja. Ja, en Herr Weber die zei altijd, als wij zaten ouwe hoeren in de klas met de jongens en de meisjes, dan zei hij altijd, wie zich nekt, dat liebt sie. Wie zich nekt, dat liebt sie. Dat is echt zo. Is ook zo, ja. Maar zo'n leraar was jij niet? Nee, ik was een hele aardige leraar. Ik heb heel wat leerwaarders in de klas gehad die nu in het bedrijfsleven zitten en dan komt ze vaak tegen nog een. En ze kunnen nog steeds Duits? Prima. Ze hebben het meestal over de Berlijnreis, dus ik vraag me wel eens af of ze weer iets van Duits opgestoken hebben. Maar wat alleen vind jij... leuke rijtjes herinneren ze zich. Wat vind jij van Berlijn, Woody? Want ik vind het van die grote Bundesgebouwen. Een schitterende stad. Mijn lievelingsstad. Ik heb er veel gespeeld ook als muzikant. Maar ik vind die toeristische dingen, die grote Bundesgebouwen... Nee, daar moet je niet naartoe. De Brandenburger Tor en zo is allemaal. Maar het is een hele mooie stad, een groene stad ook. En je moet een beetje naar het oude Oost, hè? Ja, die kant is ook mooi. Het is heel creatief. Aan de haven, het hele groene stad is het eigenlijk. Maar we hebben het nu niet over muziek, Woody. Nee, niet. Ben je broers? Lijkt wel wat op elkaar. Wel lijkt wel wat op elkaar, zeggen ze vaak, ja. Ja, als kind pas had dat een broers binnen, ja. Dus het is gewoon bier? Het is echt weer. Het kind wel weer te weinig. En dat is de zuster? Nee, ja. Bij feestjes kom ik hem altijd zien van de familie. Dus ja, blijkbaar ben we broers. Dan moet dat wel zo wezen. Ja. Wanneer doe je muziek? Ja. Ja. Folkmuziek, toch? Wat folkachtige muziek? Ja, de officiële term is melancholische knuffelrock. Melancholische knuffelrock. Ja. Dus ik kinderen knuffel je? Ja, bepaalde nummers is zeker wel knuffelen, ja. Dat is zeker wel knuffelbare muziek. Ja, zeker. Ja. Ik ben Wietse en ik coördineer de Music Labs in Leeuwarden. En de Music Labs, dat is een project van Never Ending Orchestra van Culturele Hoofdstad. En de Music Labs, dat is een serie workshops van eind juni tot en met september. Voor jongeren tussen 15 en 25, die kunnen zich opgeven. En aan de hand van de ambitie van die jongeren stellen we een heel programma samen. Dus in plaats van dat ze zich opgeven bij een al bestaand programma, stellen we dat programma eigenlijk samen met die jongeren. Dus je gaat je muziek of het talent wat je hebt, dat ga je ontwikkelen tijdens de cursus en ook de performance die je gaat... Ja, precies. En het is eigenlijk... Het is eigenlijk een soort structurele speeltuin. Dus er zal niet altijd een workshop zijn, maar het is ook gewoon een vast moment waar je naartoe kunt om te repeteren. Om met die hele groep bij elkaar te komen. Om gewoon lekker met je eigen ding bezig te gaan of samen met een project bezig te gaan. Dus het is gewoon een plek, een structurele plek, een structureel moment waar je naartoe kunt om met jouw project bezig te kunnen. En eens in de zoveel tijd vullen wij dat dan aan met een toffe workshop over songwriting, de studio ingaan, podiumpresentatie, noem maar op. Do you have any girlfriend? Wow, we quick straight there. Yeah, I'm seeing somebody now. Yes, I thought so. Oh, I should be looking here. I should be looking here, right? Okay. Yes. But tell me, how was Cannes? It was amazing. We're a little tired because we arrived in Iceland. When was that? 3 days ago? Yeah, 3 days ago. But we haven't slept yet, so we cause it's just been... You also didn't slept on the plane? No, because I can't. The plane, once you're about to sleep on the plane, you're about to get it, and then something happens, turbulence, and you wake up. But how is your mind now? He's feeling a little bit I'm feeling a little tired, but ready for the show. So after this, we're gonna go have some food, hang out with this guy here, and then we're gonna check out Amsterdam.